Hey, en superleuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video op mijn YouTube-kanaal. Eentje in Halloween-thema vandaag. Dat doe ik niet zo vaak eigenlijk. Ik deed vroeger nog wel eens Halloween-make-up tutorials. Niet dat ik daar nou zo goed in was, maar oké. De afgelopen jaren doe ik het eigenlijk bijna nooit meer. Maar vandaag wel. Ik heb geprobeerd de achtergrond een klein beetje spooky te maken, maar ik heb niet zoveel Halloween-decoratie. Maar vandaag is het tijd voor een grote lush Halloween test en demo video. Ik heb in totaal 14 producten. 7 voor in bad. 7 voor de douche en de rest van de dingen. Zelfs home. Kleine hint hier. We gaan het vandaag gewoon allemaal doen. Ik ga beginnen met alle niet-badproducten. Want ik weet dat niet iedereen een bad heeft. En dan eindig ik straks met alle badproducten. Maar ik kan gewoon niet wachten. Ik heb een deel van deze producten trouwens gekregen vanuit Lush PR. Een deel op Oxford Street, een deel in een PR-pakketje en een deel heb ik zelf gekocht. Dus het is een mengelmoesje van alles, omdat ik dacht ik wil gewoon van alles testen. Ik heb nog niet alles, want ze hebben dit jaar echt een extreem grote Halloween collectie. De grootste die ze ooit hebben gedaan. En ik heb niet alles, maar ik heb wel heel erg veel om je te laten zien. Dus laten we deze video niet langer maken dat nodig is. Doe even een duimpje omhoog als je er zin in hebt. En dan gaan we gewoon beginnen. Het eerste product. Zie je hier achter me? Dat is namelijk deze kaars. De Lord of Misrule geurkaars. Laat dat even bezinken. Lush heeft dus sinds iets van een maand, misschien iets langer, kaars in hun assortiment. Ze hebben er 3 in het vaste assortiment zitten. En nu voor Halloween hebben ze dus Lord of Misrule, een echte klassieker, uitgebracht. Pak even mijn telefoon erbij, want ik heb al deze producten in de loop van de tijd getest en ik heb gewoon even notities nodig voor erbij. Deze kaars kost 15 euro. Hij is op zich relatief klein, maar hij brandt zo'n 12 tot 15 uur. Volgens Lush, na zo'n 4 uur branden moet je eventjes het lontje eraf halen. Heb ik toevallig net zelf gedaan. Hij wordt gemaakt van verantwoord ingekocht etherische oliën, raapzaadwas, kokosolie, kokoswas en castorwas. Daarnaast is die 100% vegan, palmolie, GMO en soja vrij. Dus mocht jij veganistisch leven, deze kaars kun je in je leven hebben. Ik vind hem qua design heel erg simpel, maar dat past ook wel bij Lush. Lush heeft nooit hele extreme verpakkingen natuurlijk. Behalve de badproducten en de naked producten, die zien er altijd wel heel erg leuk uit. Maar het is gewoon heel basic kaarsje. De verpakking is ook herbruikbaar. Het is een glazen verpakking. En je kunt hem naderhand natuurlijk gewoon hergebruiken als bijvoorbeeld schaaltje of bakje of whatever. Hij heeft dus de bekende Lord of Misrule geur. En even spieken, maar dat is dus patchouli, zwarte peper en vanille. Mocht je die geur dus niet kennen, dat is het. Maar als je van Lush houdt, het is de klassieke Lord of Misrule geur in een geurkaars. Ik was freaking excited. Ik kreeg hem bij Lush Oxford Street mee in mijn goodie bag toen ik er was. En love it. Ja, ik vind het echt een heerlijke geurkaars. Voor mij is het ook echt perfect. Want hij heeft een hele lekkere verspreiding van de geur. Maar hij is niet overweldigend. Dus je kunt hem wel gewoon voor langere tijd aan laten staan. Langer dan 4 uur is niet aan te raden. Want dan verzuipt de kaars gewoon. Maar ik heb ook wel eens geurkaarsen waarbij je na 1 uurtje branden echt misselijk wordt van de hoeveelheid geur. Dat heeft deze niet. Dus dat vind ik heel erg top. Maar als ik hem bijvoorbeeld aan had gehad en dan weer uit had gedaan en even naar beneden was gelopen en terugkwam, rook mijn kamer wel helemaal naar Lord of Misrule. Dus wat mij betreft echt perfect. En Lush en kaarsen, I'm freaking excited. Dan blijven we even in de Lord of Misrule hoek en ga ik verder met deze leukert. Ik leg hem snel weer even terug, want het is dus een massagebar. Dus hij smelt abrupt in mijn handen. Hij kost 10 euro en hij heeft dus dezelfde geur als de geurkaars. Alle andere producten van Lord of Misrule. Ze hebben ook dit jaar weer gewoon de shower gel, de badbom. Dus don't worry, die heb ik dit keer niet in mijn video, maar die zijn er wel. Ik vind de massagebar een beetje gek, want er staat dus een kroontje in. En ik vind dat nou niet bepaald heel erg Halloweenig, maar ja, het zal wel op het Lord of Misrule gedeelte slaan. Maar goed, het uiterlijk had wat mij betreft dus iets meer spooky gemogen, maar de geur is geweldig. Als je het concept van een massagebar niet kent, je houdt hem dus tussen je handen en daar verwarm je hem als het ware. Het is natuurlijk een naked product en daarmee komt dus de olie et cetera vrij. Dus het is eigenlijk gewoon een soort body lotion, body butter idee, maar dan in vaste vorm. Dus je kunt hem zo tussen je handen verwarmen. Dan kun je hem vervolgens op je huid direct aanbrengen of je kunt dus je handen waarmee je hem dus hebt op opwarmen gebruiken om het in te masseren. Het duurt dus ietsjes langer dan wanneer je gewoon een vloeibare
body conditioner, body lotion of iets dergelijks hebt. Maar hij is wel echt heel erg lekker. Dus in plaats van de gewone body lotion die ze ook wel eens hebben gehad van Lord of Misrule, hebben ze dit jaar de massagebar. Ik vind hem zelf echt heel erg lekker. En ik had hem gebruikt na een scrub die ik je zo laat zien. Die ik wat minder lekker vond ruiken. En ik vond het echt top, want deze geur ging er overheen. Dus I'm excited. Als je dus van Lord of Misrule houdt en er de hele dag naar wil ruiken, dan zou ik zeggen, koop de shower gel in combinatie met dus deze massagebar. En je ruikt de hele dag naar Lord of Misrule. It's amazing. Goed, dan gaan we verder met het product wat ik persoonlijk de minste vind van de Halloween collectie. In ieder geval van de producten die ik heb getest. En dat is deze. Dit is A Toil and Trouble. Het is een shower scrub. Hij kost €15 voor een pot van, even kijken hoor, 250 gram. De reden dat ik hem niet lekker vind, is dat hij ruikt naar lavendel en pepermunt. Als je me langer volgt, weet je dat ik pepermunt en mint en munt en alles in die hoek verschrikkelijk vind. En deze ruikt heel intens. Heel heftig naar pepermunt met dus lavendel erdoorheen. Allebei niet mijn favoriete geuren, dus dit was niet helemaal mijn ding. Ik kreeg hem in het perspakket, dus ik wilde hem wel voor je testen. Maar hij gaat hierna heel snel door naar mijn moeder of iemand anders die ik er blij mee kan maken. Het is in ieder geval echt een diep donker paarse scrub, wat ik wel heel erg tof vond voor Halloween. En er zitten dus jelly vleermuizen in. En ik vind het echt freaking gaaf. Ik vind het zo jammer dat het mijn geur niet is. Want ik vind het verder echt heel erg leuk. Maar dat zijn dus van die shower jellies. In een klein formaatje. En een shower jelly is eigenlijk een soort ja, shower gel. Die kun je dan zo over jezelf heen doen. Of je kunt hem bijvoorbeeld op je spons of op je puff halen. En dan daarmee gaan afsponsen. Maar dat is dus eigenlijk een soort shower gel. Dat kan je huid ook heerlijk lekker verzachten. Dus als je bijvoorbeeld een scrub gebruikt. En dan daarna het jelly vleermuisje. Dan heb je echt een heerlijk zacht huidje. Hij ruikt wel echt intens. Dus hou er rekening mee dat je echt pepermunt en lavendel gaat ruiken. Ik heb hierna nog een shower gel gebruikt. En dus die massagebar. En toen pas was ik de geur kwijt. Dus dat zegt genoeg over hoe intens deze is. Dus mocht je heel erg van frisse geuren houden, dit is jouw scrub. Qua de grofheid van de scrub zelf is die redelijk mild. Het is geen hele heftige, grove scrub waar ik zelf persoonlijk best wel van hou. Maar gewoon redelijk mild. Hij doet niet niks, maar je kunt hem wel gewoon 1 à 2 keer per week gebruiken zonder echt last ervan te hebben. Dus verder gewoon een prima scrub. Niet mijn ding. Wel mijn ding is deze nieuwe shower gel. Ze hebben dus Lord of Misrule en ze hebben deze shower gel. Dit is de Blood Orange of Blood Orange of zo freaking lekker. Deze zat in het perspakketje en I'm so happy with it. Zoals je waarschijnlijk wel verwacht, zit hier bloedsinaasappelolie in. Maar ook gewoon sinaasappelsap. En ik ruik zelf dus ook iets, ja, een beetje iets spicy's, iets kruidigers erdoorheen. Maar ik kan dus niet plaatsen wat. En ik kan dus ook niet zo goed vinden wat dat precies is. Qua prijs kost deze verpakking €18. Dus het middelformaatje. Je hebt ook nog een kleinere verpakking voor €9. En een grotere voor €30. Ik vind dit echt een heerlijke geur voor deze tijd van het jaar. Ik had namelijk in eerste instantie een beetje iets van, ja, weer iets sinaasappeligs. Lekker, maar dat vind ik meer iets voor de zomer. Maar er zit dus net iets spicy's doorheen, waardoor die echt heel lekker is voor deze tijd van het jaar. En zoals ik gewoon gewend ben van Lush, het schuimt heerlijk. Het ruikt lekker. Je hebt maar een heel klein beetje nodig. Dus dit is een geweldig nieuw product. Dan had ik het er straks al over de vleermuis jellies die in de Toil and Trouble scrub zaten. Maar er zit dus ook een shower jelly in het assortiment. Dit is de Tarantula shower jelly. Deze is echt huge. Het is dus een hele leuke spin. Een jelly spin. Het is echt dit geluid. Er komen gelijk bubbeltjes uit ook. Maar dit is dus echt, ik kan dit dus zo slecht omschrijven. Laat ik eens even zien in mijn aantekeningen wat ik hiervan gemaakt had. Volgens Lush is het houtkool met kersengeur en regenboogglitters. Nou, die glitters, absoluut waar. Ik heb gelijk kriebel aan mijn neus. Krijg je alsof je het over spinnen hebt, hè? Dan krijg je gelijk jeuk. Maar ik vind hem dus zelf een wat kruidigere geur hebben met iets zoets. En hij heeft dus een enorme hoeveelheid glitter. Wat ik wel heb met shower jelly, en daarom gebruik ik ze niet zo snel, deze heb ik opnieuw gekregen, vandaar, is dat het niet heel praktisch is in gebruik. Want je kunt hem dus over je douchepuff of iets dergelijks halen, maar je kunt hem ook zo over je lichaam halen.
Maar dit ding is zo groot dat als ik mezelf hiermee aan het insmeren was, dat die 20 keer uit mijn handen viel en op de bodem van het bad viel. En dan lag er ineens een grote jelly spin op de bodem van mijn bad. Oké, ik heb er heel hard om lopen lachen, want ik heb hem dus gebruikt nadat ik een badproduct had. Zij lag ook echt onder water in dat bad. Het zag er echt heel dom uit. Maar dat terzijde, ik vind het gewoon zelf minder praktisch. Maar ik vind hem wel echt heel erg leuk, heel erg lekker. Hij is veel groter dan wat Lush meestal heeft. Meestal zijn shower jellies ongeveer de helft van het formaat. Deze is 170 gram. Dus hij is echt heel groot, mocht je het je afvragen. Hij is 10 euro. En achteraf is je huid wel heel erg lekker zacht. Wat verwacht je na een jelly iets? Maar ja, ik vind hem echt geweldig. Maar iets minder praktisch in gebruik. Maar ik denk dat als je kinderen hebt, dat dit echt geweldig is om aan hun te geven. Of met hun te douchen met dit ding. Want ik denk dat ze dat echt heel leuk vinden. Dan heb ik hier de Ghost in the Dark zeep. En zoals die al zegt, hij geeft licht in het donker. Super leuk. Volgens mij zit deze al meerdere jaren in het assortiment. Alleen hebben ze hem net even anders gedaan qua vormgeving. Ik vind deze zo lekker. Dit is dus echt gewoon heel fris citrusig. Echt gewoon puur citrusgeur. Dit is zo lekker. Qua prijs kost hij 8 euro. Er zit citroengras en bergamo-olie in. Hij geeft dus een beetje zeg maar van dat ja, foamy-achtige schuim. Dus niet echt schuim, maar dat het een beetje foamy schuimt. Het laat je handen heel lekker zacht en verzorgd achter. Tenminste, ik heb hem voor mijn handen gebruikt. Je kunt hem ook voor je hele lichaam gebruiken, mocht je dat leuk vinden. Of tenminste leuk vinden als je dat wil. In plaats van een shower jelly of een shower gel of zoiets dergelijks. Ik vind hem nu wel heel erg lekker. Het is volgens mij een terugkerend product. Dus mocht je die lekker vinden, hij is er weer. En dan als laatste van de niet-badproducten. Een vers gezichtsmasker. Dit is een Mr. Pumpkin Face. Ik vind hem echt geweldig. Ik had hem ook op en ik kwam beneden en ik zei al tegen mijn moeder, I'm Mrs. Pumpkin Face now. Maar dit is dus een heel erg lekker vers gezichtsmasker gemaakt van pompoen. Hij ruikt redelijk neutraal, groente, pompoenig. Niet de meest geweldige geur, maar ik vind hem zo lekker. Hij is dus vers, dus je moet hem in de koelkast bewaren en hij is officieel 4 weken houdbaar. Iets langer houden ze meestal wel, dus don't worry about that. Maar hij is dus vers. Ze hebben ook een sheet mask met eyepatches erbij. Dat je echt zo'n van die driehoekige eyepatches hebt en een oranje pompoenhoofd. Ik heb toen bij Lush Oxford Street nog gevraagd van joh, is het hetzelfde masker? In principe is het dus hetzelfde masker, alleen is die andere dus een sheet mask. Kun je maar 1 keer gebruiken, deze meerdere keren. En sheet mask trekken natuurlijk vaak wel minder ver echt in je huid dan dat zo'n vers masker dat doet. Dus als je twijfelt tussen die twee, dit is gewoon meerdere keren gebruik en heeft meestal meer effect voor je huid dan dat sheet mask. Maar dat sheet mask is ook heel erg leuk. Hij is dus gemaakt van pompoenen en die worden vers van het land gehaald hiervoor. En er zitten dus gemalen pompoenpitjes in die ook zorgen op het moment dat je hem van je gezicht afhaalt, dat hij een hele lichte scrub geeft. Ik vind hem zelf ook gewoon lekker een Halloween vibe geven, want hij is knaloranje en er zitten stukjes in en ik voelde me inderdaad Mrs. Pumpkinface ermee. Maar ik heb gewoon een lekker royale laag aangebracht zelf van het masker. Met een kwast. Dit laat je vervolgens 10 minuten zitten. En daarna spoel je hem af met warm water. Nogmaals, er zitten dus kleine stukjes pompoenpitjes in die een beetje gepureerd zijn. Hoe noemen ze het nou? Gemalen. Waarmee je dus een klein beetje scrubt. Niet heel heftig, maar wel gewoon lekker exfoliërend. Het ding is wel, het is een vers gezichtsmasker met stukjes erin. Klinkt lekker vies, maar het is ook Halloween. Dus het geeft gewoon best wel wat troep met eraf halen. Dus ik zou zeggen, doe het lekker voordat je gaat douchen, zodat je lekker onder de douche eraf kunt laten spoelen en het gelijk naar het putje gaat. Of doe het boven een wasbak met echt een handdoekje eromheen en zo. Want ja, er lagen overal stukjes pompoenmasker. Ik vond hem verder wel echt heerlijk. Mijn huid was naderhand heel lekker zacht en gehydrateerd. En ja, ik vind hem echt heerlijk. Ik denk dat ik hem vanavond nog een keer ga gebruiken nu ik deze video film. Want I love it. Het is echt een heerlijk masker. Mocht je trouwens het leuk vinden, je kunt deze maskers bij Lush altijd ook krijgen. Die verse gezichtsmaskers als je 5 lege verpakkingen terugbrengt. Bijvoorbeeld van die potjes of de shower gel flesjes kunnen ook kleine verpakkingen zijn. Maakt allemaal niet uit. Maar als je 5 lege verpakkingen terugbrengt, mag je al een gratis vers gezichtmasker meenemen.
En daar past deze dus onder. Dus op het moment kun je deze dus ook daarvoor krijgen. Anders kost die 13 euro. Volgens mij is dat de standaardprijs voor de verse gezichtsmaskers. Je kunt er dus echt wel meerdere keren mee doen. Ze zeggen zelf een keer of 4. En hij is dus 4 weken houdbaar. Maar ik heb zelf wel het idee dat ik er nog wel wat meer mee kan doen dan 4 keer. Maar dat dus. En dan gaan we verder met alle producten die ik niet zo omhoog kan houden. Omdat ze al in mijn bad zijn opgelost, want we gaan verder met de badproducten. Mocht je dus geen bad hebben, ik heb alle niet-badproducten inmiddels voor je besproken, dus dan is het misschien de rest van de video niet heel boeiend meer. Maar misschien wel leuk om te kijken, want ik heb ook allemaal demo's gefilmd van hoe de badproducten het in het water deden. En ik vind dat altijd heerlijk om te kijken, dus stop vooral niet als je dat ook fijn vindt. Laat ik beginnen met de bubble bars. Die zijn het minst boeiend qua baddemo, maar wel heel erg lekker en ook fijner voor je portemonnee. Als eerste heb ik namelijk de Alien bubble bar getest. Die was 7 euro en het is een groen-geel alien hoofdje. Echt, ik vind hem echt super schattig. Die heerlijk naar citroen ruikt. Het is echt een citrusgeur. Beetje vergelijkbaar met de Ghost in the Dark zeep van net. Hij geeft citrusschuim. Er zit bergamo en Lycia cubeba in. Geen idee wat dat precies is. Je kunt er denk ik een keer of 3 à 4 keer mee doen. En hij geeft gewoon heel erg lekker veel schuim. En knal neon geelgroen water onder dat schuim. Echt een Halloween bad en dan met een citrusgeur. Dus als je van citrusgeuren houdt, lekker fris, dit is jouw product. En voor de prijs is super leuk, want hij kostte 7 euro, maar zeker echt meerdere keren te gebruiken. Dus in verhouding met de badbombs zijn de bubble bars echt een stukje betaalbaarder. Dan, ik heb geen idee of ik dit goed uitspreek, maar de Bubble Lagosi bubble bar. Deze kost 8 euro en het is dus een schattige vampier. Deze is dus ook glow in the dark. Niet zozeer in je badwater, maar wel op het moment dat je hem bijvoorbeeld in je badbomschaal in je kamer hebt en je gaat 's nachts slapen, dan geeft hij dus licht. Is wel een leuke toevoeging voor een Halloween product. En ik denk dat het zeker met kinderen een hele leuke, ja, grappige toevoeging is. Lush zegt zelf dat het een beste schuimbad met een spooky glow is. Nou, ik zag de glow dus in mijn badwater niet terug, maar ik heb ook niet in het donker zitten badderen. Dus dat. Er zit bergamo-olie en olibanum-olie in. En ik denk dat je er 2 à 4 keer mee kunt doen. Ik heb hem zelf door de helft gedaan, dus ik doe er zelf 2 keer mee. Maar voor de hoeveelheid schuim, het ligt er maar net aan hoeveel schuim je wil. Je kunt hem ook prima in 4 delen en wat minder gebruiken per keer. Dan heb je alsnog een heerlijk bad. Lush bubble bars don't disappoint wat betreft bubbles. Bubbles, bubbles, bubbles. Er zit er enorm veel in. Probeer nooit 1 hele bubble bar in je bad te gebruiken. Want het overstroomt aan bubbels. En de bubbels liggen over de hele badkamervloer. Maar goed. Deze gaf uiteindelijk een beetje een blauw-paarsige gloed aan het water eronder. Voel het zelf niet heel erg bijzonder. Misschien had het wel licht gegeven als ik in het donker was gaan zitten. Maar het was middag en ik kreeg de kamer echt niet zo donker. Maar wie weet, als je een spooky bad wil en in het donker gaat zitten, dat het badwater dan licht geeft. I don't know. Dan gaan we verder met badbombs. En dat zijn echt mijn ultieme favorieten. Ik hou gewoon heel erg van bad art. Dus I love the badbombs. Als eerste, deze was er volgens mij ook al eerder. Maar deze zat in het perspakketje, dus ik dacht, ik test hem mee. Dat is namelijk de Pumpkin Pumpkin badbomb. Die kost 6,50 euro. En het is een heel schattig Halloween pompoentje. Er zit kaneel, pompoenpoeder en citrusolie in. Ik vond het zelf echt een licht warme geur. Wel echt heel erg lekker. In het water rook ik steeds meer kaneel. Dus dat vond ik zelf wel heel erg lekker. Want ik hou heel erg van een warme kruidige geur. Hij is heel erg slow fizzer. Wat betekent dat hij heel lang doet over opruisen. En gaf uiteindelijk oranje en groen rondom het steeltje. Niet heel veel bijzondere bad art. Uiteindelijk heb je oranje water. Dus wat dat betreft niet heel bijzonder. Maar ik vond de kaneelgeur wel echt heel erg lekker. Dan, ik denk misschien wel een van mijn favorieten. Ja, ik denk het wel. De Bigfoot badbomb. Die kostte 6 euro en is dus een knalroze blauw pootje. Ik had nooit bedacht dat Bigfoot knalroze met blauw zou zijn. Ik had hem meer groen in mijn hoofd, maar maakt niet uit. Er zit Epsom en Himalaya zout in. Limoen, neroli en olibanum. Wat hem een beetje een melkachtige en zoutrijke hydratatie geeft ook gelijk aan je water. Dus je krijgt een lekker zacht huidje ervan. In je water geeft hij juist een wat frissere geur. Een beetje de limoengeur komt dan naar boven. En het is echt een fast visser. Maar je geeft echt swirls in je water. Van roze en blauw. Die allemaal door het water allemaal coole effecten geven. En aan het eind geeft hij knettersnoep vrij.
Wat betekent dat het gaat knetteren in je water. En ik hou daarvan. Dat geluid is zo lekker rustgevend dat ik het echt heerlijk vond. Uiteindelijk is je water paars met allemaal subtiele glitters erin. En I loved it. Overigens, mocht je het je afvragen, want ik krijg daar altijd comments over onder de video. En ik ben het helemaal vergeten te benoemen. Ik heb al deze producten daadwerkelijk getest. Dus ik heb niet gewoon op één dag mijn badwater elke keer laten vullen. Badbom erin gedaan, gefilmd, water weg laten lopen. Ik heb echt alle 7 deze badproducten over 7 dagen verspreid. Gewoon gefilmd, getest. Ik heb lekker in bad gezeten. Heb er echt van genoten. Dus don't worry. Niet zonde van het water, niet zonde van de producten. Ik heb ze echt gebruikt, want anders zou het gewoon zonde zijn. En ook echt alles waar Lush niet voor staat. Want die willen juist geen verspilling. Dus laat ik dat ook voor deze video niet doen. Laten we dat duidelijk maken. Dan de Screamo Badbom. Deze kost 6,50. En het is natuurlijk de bekende The Scream van Edvard Munch. Ja, dat schilderij. Daar is deze opgemaakt. Zo ziet hij eruit. Hij heeft een amandel met kersengeur. Ik vond hem zelf best wel neutraal. Maar dan met een beetje iets zoetigs erdoorheen. Hij is in ieder geval weer een slow fizzer. Dus hij ging echt heel erg lang. En gaf blauw en wit door je water. Het toffe is dat op een gegeven moment dat blauw zeg maar door zijn mond en zijn ogen komt. Dus het geeft een lekker creepy effect. Alsof hij echt uit zijn oogbollen en zijn mond aan het bloeden is. Als het ware. Het is wel Halloween. Dus ik vond het heel erg tof. Uiteindelijk geeft hij kobaltblauw water met glitters. Deze was eerder in eerdere jaren volgens mij verkrijgbaar als bubbelbar. Dus daarvan zou je de geur eventueel kunnen kennen. Nu dus als badbom. Ik vond hem heel erg fijn. En hij kostte dus 6,50. Een badbom die eerder ook al verkrijgbaar was. Maar die ik echt mee moest nemen in deze video. Omdat het echt een favorietje van mij was. Is de Bad Art badbom. Dus als in vleermuis badbom. Deze kost 6,50. Het is dus een zwarte vleermuis met allerlei glitters er doorheen. Echt love that one. Hij heeft een kruidige geur. Maar er zit wel een beetje een hintje citrus doorheen. Er zit rozemarijn en salie in. Maar ik kan me dus heugen van een eerdere keer. Want ik heb deze wel eens gereviewd op mijn destijds bestaande blog. Dat er toen ook iets citrusig doorheen zat. Ik kan het alleen nu niet terugvinden op de website. En ik vond hem nu ook voor mijn gevoel kruidiger ruiken dan eerder. Dus dat vond ik zelf een pluspunt. Maar eerder zat dat er ook doorheen. Hij geeft in ieder geval in je water geen zwart, maar paars, roze, blauw en zilveren swirls in je water. Echt onwijs gaaf. Hij is best wel een slow fizzer. En doordat de vleermuis zeg maar een relief heeft waarbij sommige stukken hoger zijn, bruist hij zo op dat hij op een gegeven moment, ja, in mijn ogen een beetje alienachtig eruit ziet. Wat ik hem zelf een extra gave, creepy Halloween look vind geven. Dus ik vind hem heel erg tof. En uiteindelijk heb je een bad vol met knal, of tenminste knal, donker, diep paars bad met glitters. En het is echt geweldig. Ik hou van deze badbom. Hij kost dus 6,50. Ik heb hem in meervoud liggen, want ik vind deze echt heerlijk. En dan als laatste, maar stiekem dus een van mijn favorieten. En dat had ik van tevoren niet verwacht. En dat is de UFO badbom. Die kost 10 euro. Hij is absoluut niet goedkoop. Lush is sowieso niet goedkoop, maar deze is echt niet goedkoop. En dit is dus een, zoals Lush het noemt, 3-in-1 citrusschotel. En dat is omdat het een UFO-vorm is. Dus het is een relatief grote badbom. Met een soort blauw dekseltje bovenop van de UFO. De rest is geel. En als je dat dekseltje optilt, dan vind je aan de binnenkant dat de UFO dus hol is. En daar vind je dus groen, ja, soort knettersnoep. Ze noemen het zelf, volgens mij, ruimtekristallen. En hij heeft dus ook weer een heerlijke citrusgeur. Je hebt dit jaar echt allemaal of citrusgeuren, of bessengeuren, of kruidige geuren. Dus als je daarvan houdt, dan is dit een collectie voor jou. In je water gebruik je hem dus ook in 3 delen. Dus eerst het blauwe dekseltje doe je in je water. Daarna gooi je alle knetters of alle ruimtekristallen in je bad. En daarna het gele stuk van de badbom. Qua badart is die niet heel bijzonder. Behalve dus dat de kristallen, de ruimtekristallen, lekker knetteren. Dus ook weer dat heerlijke geluid geven. En het gele deel van de UFO bruist zo op dat zeg maar al het schuim wat dus er omheen komt. Het is lekker foamy. En op een gegeven moment bruist dus de onderkant op. Waardoor als een soort vulkaan al dat schuim zo door dat gat aan de bovenkant komt. En het echt een soort van als een vulkaan aan het ontploffen is als het ware. Ik vond het een heel tof effect. Ik vond de geur heel erg lekker. Verder niet heel bijzonder qua badart. Het is best wel bijzonder dat ik hem zo lekker vond. Maar ik vond hem echt heel erg lekker. En uiteindelijk was de kleur neongeelgroen. En hij rook, zoals Lush dat zegt, naar citruslimonade. Hij had namelijk echt naast dat citrus een beetje wat zoetigs erdoorheen. En
Ja, ik vond hem echt heel erg lekker. Niet heel erg bijzonder qua badart. Best wel prijzig, maar wel heel erg lekker. En ja, dat, die kristallen zorgen ook voor een lekker gehydrateerd huidje naderhand. En dat waren dan ook gelijk alle producten. Het waren er 14. Mijn hele keel en mijn strot zeer van al het praten. Want ik heb gewoon zoveel producten aan jullie laten zien vandaag. Ik ben ook heel erg benieuwd wat, welk product jou het interessantst lijkt. Of jij bepaalde producten zelf al hebt geprobeerd. Ik zal proberen alles in de beschrijving voor je te linken. Maar je kunt natuurlijk ook gewoon kijken bij de store in jouw buurt. Dus de winkel in jouw buurt. Want ik weet dat sommige dingen online bijvoorbeeld uitverkocht zijn. Maar vaak zijn ze in de winkel dan wel nog verkrijgbaar. Dus mocht er een in de buurt zijn, check het daar eventjes. Ik vond het in ieder geval heel erg tof om weer eens een Lush video voor jullie te filmen. Het is alweer een tijdje terug. Ik doe het meestal met kerstcollecties. Maar vorig jaar door Vlogmas was dat er ook niet doorgekomen. Dus I'm excited dat deze video er eindelijk weer is. Ik hoop jullie ook. Ik kreeg in ieder geval heel veel enthousiaste reacties op Instagram. Dus hopelijk zijn jullie nog steeds zo enthousiast. In ieder geval heel erg bedankt voor het kijken. Als je de video dus leuk vond, doe dus een duimpje omhoog voor alle moeite die ik in deze video heb gestoken. En vergeet je natuurlijk niet te abonneren en op het belletje te klikken, zodat je geen enkele video meer van mij mist. En dan zie ik je heel erg graag terug bij een volgende video. Doei doei!